Met z'n vieren hebben we nog een keer een dagtrip gemaakt naar het zuidelijk schiereiland van Bali. Eerst een kort kijkje in het GWK, een cultuurpark in opbouw, waar alles hoe groter hoe mooier lijkt. Het belangrijkste beeld wordt meer dan 100 meter hoog en ze zijn er al jaren mee aan het bouwen. Veel Balinezen vinden het veel te duur, maar ja, prestige kost wat. Dan komen we in Uluwatu, bekend van zijn 80 meter hoge kliffen en de brutale apen. Voor de zekerheid had ik mijn bril opgeborgen, maar de eigenaar van deze zonnebril dus niet. Maar het blijft toch schattig, die aapjes. Het zicht vanaf de klippen is overweldigend. Je kan dan ook bijna niet stoppen met filmen. Het was er ontzettend warm, maar toch leuk om er te zijn. En natuurlijk laten we ons vereeuwigen met onze gids. Het monument stelt een hindoe-god voor die vecht met een troep apen. Waarom de goden hier zo'n afzichtelijk uiterlijk hebben, is me niet helder geworden. Dan rijden we door naar Single Fin, een bar-restaurant hoog op de kliffen van waar je een prachtig uitzicht hebt op de surfers op de golven. Dit keer waren de golven niet echt imponerend, maar als ze op je afkomen rollen, denk ik toch dat je even slikt. Onze reis gaat verder, via Padang Padang Beach. Op de brug over het ravijn kijken we rond. Ze zijn aan het abseilen. Maar hoogzeilen kost blijkbaar veel moeite en dan hebben zelfs Balinezen het warm.
the love for me. Darling, just dive right in. We kijken onze ogen uit naar deze Balinese klimgeit en op de blote voeten. Beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Voor ons rijdt iemand met zijn hele restaurant op de brommer. En dan is het ook altijd geweldig om op een druk kruispunt te zien hoe het verkeer zich afwikkelt. Geen stoplichten, niemand toetert en zeker geen middelvingers. Men gunt elkaar het licht in de ogen. Your heart is all I own. And in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Dan komen we bij restaurant Aroma op het strand van Jimbaran. Het is één lange rij van visrestaurants waar je zelf de tussen Java en Bali vers gevangen vis mag uitzoeken. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. Wij kiezen voor gamba's en inktvis. En onze gids Koesti laat zich de rode snapper goed smaken. To carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so... Okay. Okay. Thank you, Baba. Thank you, Sam. No, we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Terwijl we aan het eten zijn en de heerlijke sfeer opsnuiven, houden we de ondergaande zon goed in de gaten. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Het wordt een onvergetelijke avond. En een mooier afscheid van Bali hadden we ons niet kunnen dromen.